We gaan volgend jaar 3 weken in Griekenland zeilen. En we gaan nu een week try-outen in Friesland. Oh, dit is training? Ja, training inderdaad. Kijken of we elkaar wel echt leuk vinden. Oké, ja, want zo'n boot is klein hè, met z'n allen dan? Best wel, ja. Ja. We hebben net al geprobeerd om een heleboel proviant in die boot te krijgen. Dus dat was al spannend, maar het komt vast goed. Ja, hoe lang kunnen jullie onderweg zijn? We hebben 10... ja, het kan 2 uur zijn, maar we hebben 10 dagen of 9 dagen. Oké. Jullie zijn net begonnen? Ja, we varen net weg uit de haven van Lemmer. Wel eens eerder gezeild? Wel eens eerder gezeild, ja. Ja, de mannen hebben meer ervaring. Wij zijn meer van doe dit en doe dat. Oké. Maar je kunt toch ook gewoon 2 weken aan het strand gaan liggen in Griekenland in plaats van keihard werken op zo'n zeilboot? Dat zou kunnen, maar ik heb te vaak bovenop een heuvel gestaan in Griekenland en watertandend naar beneden gekeken naar het witte baaitje waar dan 1 zo'n zeilbootje lag. En dat zijn wij dan. Ja, daar kijk je wel naar uit, denk ik. Ja, inderdaad. Ja, precies. Maar goed, eerst deze week overleven, maar dat komt wel goed, denk ik. Dat wordt een zware training? Nee hoor, nee, wat ons betreft niet. Er zit heel veel wijn aan boord en andere lekkere dingen, dus het moet leuk zijn. Dat moet leuk zijn, maar ja. Is het vooral de binnenwateren of ook echt even flink zeilen op de meren? Nou, het is wel de bedoeling dat we ook het IJsselmeer op gaan. Ja, dat klopt. Maar even kijken, er is vandaag denk ik iets te veel wind om het IJsselmeer op te gaan. Even rustig beginnen. Hoe is dat met kinderen op een boot? Ze kunnen allemaal zwemmen. Ze hebben allemaal zwemdiploma's, minimaal 2 zwemdiploma's. Dus, en ja, we hebben ze net een beetje geïnstrueerd wat ze wel en wat ze niet mogen. En niet rennen en niet dit en niet dat. Dus we gaan het zien. We zullen regelmatig moeten corrigeren, denk ik. Maar volgens mij zijn het goed opgevoede kinderen. Dus ook dat komt goed, denk ik. Ja, vinden jullie het leuk op een boot? Ja. En wat is er zo leuk aan? Nou, gewoon dat varen. En dat kunnen we zwemmen. Ja, je kan altijd zwemmen, hè? Kunnen we zwemmen? We doen gewoon in de bad. Ik vind het ook wel grappig om hier dan op een boot te gaan slapen. Dat je daar voor anker ligt of in een haven. Maar ja, je zit alleen maar op een boot. Ja, dat voelt heel anders dan in je gewone bed, zeg maar. Ja. Als het nou niet bevalt, gaan jullie dan nog steeds met z'n allen zeilen? Of, In Griekenland? Ja, nou, daar moeten we dan nog even goed gesprek